Willekeurig kom ik in Amsterdam, ik ken niemand. En dan is het gelijk van, hey Elvis. Ja. Wat zeg je dan? Ik zeg gewoon de gedag terug. Het moet niet heel veel gekker worden, maar ik word tegenwoordig wel eens herkend. Was het jij eigenlijk onbekend? Ja, dat ik gewoon een mooie jongen ben. Dat maakt me anders. Het maakt mij anders. Ja, ik ben een heel raar type. Van de briljante. Ik hou van witte chocola. Ik vind de melkchocola te zoet, bruine chocola te scherp, witte chocola het lekkerste. Dat is toch niet te geloven, zeggen ze dan. De lopen Elvis, weet je wel, zeggen ze dan. Jij echt. Eigenwijs. Heel eigenwijs, ja. Als ik zo zing, is dat precies hetzelfde, zo'n beetje, ja. Ik heb ook meestal gelijk. Maar dat is heel moeilijk natuurlijk om voor een ander toe te geven. We call in the trials, I just come out. Because I love you too much, baby. That don't you know. Ik heb hier te maken met de reïncarnatie van Elvis. Ja. Valse bescheidenheid moet je ook niet hebben. Als ik bijvoorbeeld thuis ben, ja, en ik ben helemaal alleen, dan komt het precies er zo uit. Wat kunt u mij laten zien wat ik niet kan? Dit misschien. Ik kan mijn oren bewegen. 1, 2... Huppakee. Ik kan mijn schouders soort van uit de kom halen. Hoor je het zo? Wacht even hoor. Hoor je dat? Stel dat er iemand zou wezen die mij dingen zal leren en die daar bijvoorbeeld wat in ziet in mij. Dat weet je nooit natuurlijk. Elvis leeft jongens. Tot volgende week.